Goeie en welkom bij muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwien Live. Straks met optredens van 2 singer-songwriters. Amarens de Boer en Moonloops. En die laatste had de kleine prijs van Friesland op haar namerskrum. En we gaan een special optreden van Nico Laverman en Sietse Pruksma. En dat had alles te krijgen met de voorstelling Plant. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. En vanaf we naar het optreden gaan van Nico Laverman en Sietse Pruksma eerst wat oors. Want dit is Martien. En Martien zegt altijd naar Noorderwien en hier het eigenlijk altijd op de radio ervoor. Martien wie een vriend van de show, maar ook een maat van mij intussen worden. En we gaan elke dag even over de muziek, maar we een oud pianostemmer en natuurlijk de inhoud van dit programma. En Martien helaas is van de week verstorven onder de gevolgen van corona. We wensen de familie en natuurlijk ook de vrienden een heel soort sterkte met dit verlies. En reken maar dat wij hem ook heel bot missen zullen. Rip Martien. En dan gaan we nu naar Nico Laverman. Tree, tree, what do you think of me? Tree, tree, what do you see when you look at me? Tree, tree, what do you think of me? Tree, tree, what do you see when you look at me? Do I amuse you? Do I confuse you? Running around and around like I'm used to. A fast forward movie played at your feet. At repeat, at repeat, at repeat. Tree. There is poetry in every breath, in every bow, a solemn dignity in how you take it slow, moving gracefully through centuries. Tree, tree, what do you think of me? Tree, tree, what do you see when you look at me? Tree, tree, you are a mystery to me. Tree, how can you be both rooted and free? Tell me. Tree, do you smile at me when I climb into your arms and we dance together endlessly? Tree, do you feel as close to me as I feel to you? And do you miss me sometimes the way you miss distant family? Tree, tree, what do you think of me? Tree, tree, what do you see? I wonder, have you actually noticed me? Have you noticed me? Volle Seon en een verhaal vol zwargen en een prachtige cd. Mooie muziek. Je hebt al hier bij de voorstelling Plant. Maak toch Nico Laverman en Sietse Pruksma. Die ben dus joerd bij u de gast. En daar ben ik hartstikke blij mee. Welkom beiden. Dank u wel. Dank u wel. Toch even naar de actualiteit. Je zit midden in die tour.
Hoe gaat die? Ja, best. Ja, volle zaal, hè? Ja, we zijn heel wies, maar hoe het toch in deze tijden de meesten komen. Maar het is nou natuurlijk weer even spannend. Van, kunnen we nog terug, kunnen we maar een maatje? Of bloot het je bij? Maar ontnota, volle zaal, Ja. de recensies zijn fantastisch. Heel mooie reacties, ja. En dat mijn verhaal, wat je hem vertellen werd, nog wel wat zwaar in hier zitten, hè, hoe de vrouw. Ja, het is net per se een heel vrolijk verhaal. Maar er zit ik er nog hoop in. En we merken dat een soort mensen het toch herkennen. Er is saffelen aan de hand. En als je, de emoties daarover, die vliegen ik alle kanten op. En soms kun je heel wat eenzaam vielen in... dat je dat nog net bij de groep bijvoorbeeld vielen van die mensen die er minder mee bezig binnen of totaal nog net bewust binnen. Maar en dan kun je eenzaam in vielen. En bij deze voorstelling vielen we de mensen binnen een soort van oké, we zit je maar een hele ziel die viel dat ik zag. En dat, dat is heel fijn om dat waarom te krijgen. En dus om die zwargen, al die emoties te dealen aan elkaar. Wat is de voornaamste zwaar die je hem uitspreken willen met deze voorstelling? Ja, dat is een lastig. Het is een heel complex verhaal. Maar eigenlijk is het, ik wil een blik naar binnen van waar ben we, waar worden we wezen, wat voor keuzes maken we, staan we er nog bij stil. Het zoomt net zozeer in op één specifiek probleem. We zijn misschien al in een bepaalde richting groeit, maar bepaalde oornames die daaronder lezen, bijvoorbeeld een oorname van groeien is goed, hè, meer is altijd beter, dat soort dingen. En daardoor staan we nou voor een aantal grote problemen, zoals klimaat, biodiversiteit, pandemieën, die het eigenlijk voortvloeien uit onze levensstijl, hoe wij naar de vrouw joggen en wat voor keuzes we maken. Dus dat is natuurlijk best wel confronterend. Want ja, het is eigenlijk een poging om naar binnen te zien en om bij alles wat je zelf gewoon vindt en al je oornames, om daar eens vragen bij te stellen. Dat vind ik aan de ene kant heel verfrissend, maar het is ook confronterend. Ja, ik kan me voorstellen, ja. Vooral die zwaar al een beetje Je had vertaald in ieder geval in Plant. Prachtig mooie cd en de voorstelling. Ziet ze? Muzikaal. Hoe hast dit ompakt? Want het is een beetje digitale muziek meets de analoge manier van Dwanek. Hè? Ja, ik maak altijd heel graag boatsie. Vroeger mijn Lego al. Boys will be boys, hè? Boys will be precies. En dus ik ben eigenlijk altijd onder het pielen, maar dit keer mijn gitaren vooral. En daar heb ik op drumt en heb ik gekke dingen bediend. En daar ben eigenlijk alle beats on uitstien. En tegelijk hebben we zocht naar de kracht benieuwd is dat hoe zachter je jongen, hoe meer je vertellen. Dus dan is het ik mijn gedempte piano's, gedempte dingen. En mijn elektronica, die kan soms heel loerd wezen, maar kan soms ook heel zacht wezen. Snap je? En dan kan het helemaal in één keer haar stem verdwijnen. Dus dat wie een ziektocht. Dus het eerste het pion met gitaren. Daarna de ziektocht, hoe gaan we dit dan vertellen? En dat wie eigenlijk terug minder te dwan, vertelt meer. En dan uiteindelijk, ik heb al thema's betoogd en dingen. En één keer bedenkt dan altijd de zangpartijen en de teksten. En soms valt dat in één keer dan... komt het bij elkaar. Ja. Begint het wel weer gewoon oldschool met de gitaar op score, bij wie ze spreken met pingelen en een peek akkoorden? Nou, ik ben natuurlijk geen gitarist, ik ben natuurlijk slagwerker. Ja. Dus ik drum op een gitaar. Zo begint het bij mij. Dus bij mij leidt ik op de piano en dan sla ik er mijn stokken op en dan doe ik al dingen mooi. Ik gooi de backers op en kettingen en weet ik het al wat en dat neem ik op en dan ontstaan beats en klanken uit die we broeken kennen voor de plaat. Dus ik maak eigenlijk een hele bibliotheek met beats en klankkleuren en dat komt bij elkaar eigenlijk. In combinatie met de tekst van Nienke. Nienke, dat is muzikaal al heel wat wend. Ik bedoel, van de fado's, dat is al heel emotioneel. Dat vreegt al een heel grote energie. Maar deze vaststelling denk ik echt. Merk je dat zijn vaststelling die ik helemaal leeg zoeken als dat is te performen? Nou, hij is wel heel intens. Maar het jouwt ik energie om erin te doeken en om ik de energie natuurlijk waarom te veel uit de zeel. Dus je komt er toch weer energiek uit. Of zo. Het is net dat je leger in. Maar het is wel intens. En het is grappig, want ik vreet je minder van mijn stem dan, omdat je het rustiger hoort. Maar dat is grappig dat het zou werken dat het qua intensiteit dus eigenlijk neemt. Dus we hebben minder vocale spierballen, maar gewoon wat kun je in het fluisterregister, zeg maar eruit halen, zodat het eigenlijk sterker overkomt. Ja, maar ik heb het idee dat dit een van voorstelling is die volle mee voorgeregisseerd is nog dan niet vakgeende. Of je ook dat verkeerd?
Nou, nee, ja, hij is voorgelezen. Hij ben best wel soort dingen gewoon op zijn plak vallen. Of zo. Dan maken ze werken stond een puzzel. Maken ze al je stikjes en dingetjes. En, dit werkt. En dan zet het bij elkaar. En dan is het hoopje van, nou ja, is het dan maar elkaar wat? Maar dat ging bij deze eigenlijk best organisch. En we hebben ook maar een regisseur werken. Die het natuurlijk naar shut en vooral als klankboert. Van doogt dit, viel het je goed of met het en hoors. Maar eigenlijk is alles best wel uiteindelijk te plak van ik maar het beeld. En dat is voor het eerst dat we nou beeld ik broeken. Dus het is een enorm decor van video. Werd ik weer een doemseres doorheen beweegt. Daar ben ik heel grutsig op, want zij is geweldig. Dat is Dunja Jocic. En Douwe Dijkstra. De Douwe Dijkstra uit Zwolle, want er zijn verschillende Douwe Dijkstra's. Die is videokunstenaar en die had er een hele verhaal van maken. Nou ja, dat zou volle taf volgen, want ik ben echt hier van taal en tekst. En ik ben helemaal geen beeldtinker, maar hij voegt een enorme laag in die voorstelling. Nou ja, een hele verhaal eigenlijk waar ik weer in opgingen. Mooi dat we er binnen. Welk nummer kun je hem nooit doen? Your Ancestor. De vraag eigenlijk, ja, wat zie je achter, of eigenlijk in het Fries, je bands sissen kunnen zoen. Wat zou je dan sissen? This is your ancestor speaking, your predecessor from the 21st century. When you emerged, oppressing me, remember? That was us, the Homo economicus. Don't walk away, please stay, please listen to what I have to say. I know I'm out of favor, out of date. You hate me probably, and it's too late to change my fate. But please, 2 minutes for your ancestor. The one that went before you, I assure you that when you let me explain a little more of what we went through, what we really meant to do, that the intention wasn't evil on our side, it might shed a different light on how you think of us, your ancestors, so you may learn from us, because to not get lost in the future, you must know your past, right? So here I am. This is your ancestor speaking, your predecessor from the 21st century. You're blaming me for spreading myself endlessly round the globe, exploiting nature, leaving no hope for a future, driving the earth to the verge of exhaustion, draining her to the bone like a virus, in fact, doing what it loves the most, to multiply and multiply, completely undermining its host. And you're right, in a way. Looking back, I admit that we did, but we weren't aware that we were doing good. Economic growth for all of you. Comfort and convenience, life is so much easier than it has ever been before. You have to give me that. Of course, I do regret that we've polluted ourselves out of existence, created an unbridgeable distance from all other forms of life until life finally left us. Exit. Homo economicus. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you can't really see. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see the point I'm trying to make. We weren't fully awake, we didn't know the things you know. It seemed good to stick with growth. Climate change, we heard the words, but the words just didn't hurt. And it may sound absurd to you, but we loved our children too. We were stuck in a system of business, that's how we survived. They gave us our lives. To buy or not to buy was to be or not to be. Buying things determined our identity. And you can laugh about it now, but remember it was how we managed to get out of poverty and wilderness. Don't call it pure silliness. So we aren't flawless, your great-grandparents, but you shouldn't lay it all on us, the Homo economicus. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed.
it couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. So here I am. This is your ancestor speaking, your predecessor from the 21st century, to ask for forgiveness and for some understanding. Please don't be too demanding, don't be too hard on us. We did the best we could, moving forward like we thought we should. And though we were just a phase in the existence of the human race, we paved the road for you in many ways. This is your ancestor speaking, the relatives you know so well. Forgive us, I beg you, for sending you to hell. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. You say growth was my holy grail. Yes, it was, and it failed. It couldn't last, I do agree. But in the middle of the hustle, you cannot really see. Naar de scène. Keer din liefke om en sjå alles, alles. Tel alle riegers, vleem mooi naar Saberenland. De slangen en de dieren, alles, alles komt goed. En alles wat ik zie ze ken, is dat leefde net steken kind. En had alles liet leef jonkje, alles, alles wat er is. En alles was toch best, van liefde maken is. En alles, alles komt. Volg je de flinten, val hoe de ronen in een nijverhaal. De spiekers en de splinten, alles, alles, alles komt goed. En alles wat ik zie ze ken, is dat leefde net steken kind. En dat alles liet leef jonkje, alles, alles wat er is. En alles was toch best, van liefde maken is. En alles, alles komt goed, komt goed, komt goed.
komt goed. Ze had zich wel eens over slow tv of slow cooking, maar er bestaat ook zoiets als een slow release. En dat had ze met Plant en de CD dien, ziet ze en Nienke. Je hoort de gast dus in Noorderwien. Hoe zit het eigenlijk, Nienke, met die slow release? Wat houdt dat eigenlijk in? Dat houdt in dat we over een iertijd elke maand een nummer uitgebracht hebben. We moesten een ier opbruggen, zeg maar, want we staan kleed album wie kleed, we zoen op tour. Corona, geen tour. Toen dachten we, maar we het album. En toen ziet ze eigenlijk het briljante idee van die slow album release. Van laten we dat nou eens over een iertijd uitbrengen. En dan elk nummer together met een podcast uitbrengen. Dus together met een gesprek. Maar iemand die mij inspireert op dit thema. Alle verschillende perspectieven op dit thema. Wat eigenlijk dus nog al je extra lagen mooi houdt onder de noemers, onder het project. En wat ik weer opnieuw inspireert. En Saku eigenlijk dat album ik een beetje groeien in de hond van de luisteraars, zeg maar. Normaal krijg je de hele swikje niet een keer. En dan is het best een soort. Maar nou kon dat rustig groeien. En ze hebben dus eigenlijk van, volgens mij november vorig jaar tot september, oktober, precies, al die nummers uitbracht. En toen komen we op tour. Wat best hoe ondertussen dan bij die nummers ontsleutelen in West, ziet ze? Of leidt dat wel al clear op een gegeven moment? Ja, we binnen eigenlijk in 2020 hebben we de plaat maken. En toen, en Joggetje eigenlijk ik al een beetje, toen hebben we sabbatical. Toen hebben we de shitjes plant, zeg maar. In 2020 hebben we maken, hebben we hem ik opgenomen. En toen weer die eigenlijk eind 2020 weer die clear. Dus wij konden hem uitbrengen. Dus die nummers weer clear. En toen had Nienke, zei van nou, toen hier Nienke al het idee van ik wil 3 podcasts opnemen. En toen kwamen ze op een man die thuis, nou de eerste opname. En toen hier ze zo'n big smile. Toen dacht ik van dit, je zit meer in. Dit is eigenlijk te leuk. Dus dan krijg je Nienke zo'n jipgong in die nummers en in de thematiek. Dus toen zei ik, we hebben dat er net in een ier doen. Dus we hebben 12 nummers. Nou, dat komt mooi uit. Dus precies een ier. Elke maand in. Elke tweede vreed van de maand kwam hij uit. En dan merk je dat mensen die wachten erop. Van, dus dat groeit bij het publiek dan ik. En de gasten, waar ik dan die podcastserie mee opgenomen heb, dat ben ik meestal mijn netwerken. Die netwerken die boost verder aan. En zo wordt dat shitje steeds verder planten. Ja. Dat is echt te gek. Nou, en meestal, Nienke, mijn enige statuur, maar ik het zou nemen. Wie zal je voor te reden om in die verhaal en ik in die podcastserie mee te gaan? Ja, en daar ben je dan ik verrast hoe van wauw, ik ben dan meestal wisseld die mij wat inspireert, waar ik van boeken van lezen heb of documentaires verzoen en de keer dan gesprek mee omgaan, dat is fantastisch. Ja. Dus dat joeg ik weer zo'n boost steeds maar aan energie en nieuwe inzichten. Eigenlijk bleef ik de thematiek daar toch heel vloeibaar, want soms dan zet je het een beetje vast en dan ga je een album maken, je hebt iets in teksten vongen, denk je dit is hoe ik erover denk. En nou bleef dat vloeibaar en dat is denk ik wel heel gezond. En het mooie wie ik dat die slow release, dat bevestigt ik nog weer dat we het tijd nemen voor dingen. Is eigenlijk ik wel een belangrijke trie terug uw werk. En zeker ik in deze thematiek. Ik denk nou hoe kunnen we tussen de bedrogen terug in onze fjouwen van hoe is economie even de oplossingen verzinnen voor de opgaves we hebben verstaan, zoals een opwarming in de ierde, et cetera. Dus dat tijd nemen en die reflectietijd vinden, die is zo nodig, volgens mij. Dus dat klopte ik wel weer heel mooi bij zo'n slow release. Van dit wordt dus even vertraagd dan. Nou ja, en alleen ook dat is een beetje het verhaal wat je vertellen willen. Misschien maar we even rustiger nadenken, maar misschien maar we de tijd even nemen voor dingen. Het zou wel heel gek wijzen dat je dan juist met dit soort project bijna de burn-out in je weet wel. Dat zou wel heel dubbel wijzen, of net? Ja. Nee, dat is ik zo. We hebben dat in 2000 al dat sabbatical om. En ik heb vaker zo'n sabbatical om, maar dat is gewoon de zuster bij waarom. Hier kan maar vaker dingen, weet je wel. Er zijn altijd van die jaren, dan komen al je dingen die vallen op hun plak. Wist je, wij hier en ik na 2 jaar zitten kennen van we gaan weer op tour, dan bloot je zelf herhalen, weet je wel. En toen dat de tijd neemt, kon ik daarin stappen zetten. En dat is heel fijn, omdat je de tijd neemt. Je speelt ontnoot redelijk mooie, rustige nummers. Even naar de vaststelling. Is dat een soort bombardement echt van emoties en muziek? Of is dat echt die afwisseling met hele rustig, wat balladeachtige nummers? Nou, het is het heeft alle uitersten in hem. Dus op een gegeven ogenblik giet het dak er echt oud. Ik ben together mijn video en dan denk ik van wow, wat krijg je hier?
Ja, en het hele liedje, wat we krijgen, die een hele liedje. Dus daar binnen de uitersten waar alles zich afspeelt. Ik met drums en op een gegeven moment dan. Het publiek had ik altijd die denkt, wat gebeurt hier? Wist je wel? Het is, nou, de meesten komen weer naar zo'n voorstelling van, het is een trip, West Insist. En dat willen we natuurlijk ik ook graag. Maar dat gebeurt ik echt. Ja. Helemaal takkomsplan, orenplan of eerst plant, Maris? Nou, plant, dat staat het Wittel Site, is een project met een soort vertakkingen. Die plant kan nog heel via trokgroeien. Ja. En zo we dit, normaal maken wij altijd een album, een tour en daarna een streep eronder, maken het wat nice. Maar in plant zit volle meer. Het is gewoon, ja, het is eigenlijk een heel maatschappelijk vraagstuk wat je onboren en wat wij nog lang net klaar binnen, denk ik. Machinaal. Dus eigenlijk wordt plant, denk ik, een soort van platform wat van alles uitgroeien gaat. Allerlei verschillende versies nog. Er zitten heel soort haakjes. Ik mooi sprekers. Ik kies maar misschien debat gaan. Ik wil heel graag iets met onderwijs. Us band die zullen vooral iets maken maar die toekomst. Dus hoe maakt we derde link? Dus ik denk dat we nog wel een paar hier een trok in maar plant. Dat plant nog even trok groeit. Dit is gewoon een begin eigenlijk. Dit is een begin. Ja. Ja. Let it grow. Yes. Mooi toch? Ja. Welk nummer game we aan? No. Stwarm. Wordt het langs van een verhoring. Vervolg in mij, dwing mij onder de groes, brek mij uit mijn voile, verzwol in mij, schoot je de kaarten. Het bloed stiert, hey. Spieren pompen. Feels mijn hartslag, hartslag, hartslag. Hey, hey. Het bloed stiert, hey. Hebben pompen terugkomen, zodat ik hier in het diep. Dit alles op en neer ontstiert. Door de keren in het diep.
ze wel dat ik heel tijd vaker dream van hoe het leven wijze zoals ben. Als plant, als truc, als boeterblam. En dat ik net weet hoe het komt dat ik zo langs me viel. Dan bleef de voeten in het drek, die dolle naar de diepte. Dat de wiermen zitten dolle naar het leven, koel en nieuw en oud. Dat tjenen wat als shit en mij het oppervlak vergeten litten. Mij voor eens en altijd verbinnen. Maar de vraag dat ik naam, wat ik nederig weer. En mij het leven vrede heer. Die nederigheid, die tederheid, begrijpst? Die nederigheid, die tederheid, begrijpst? Ik zou die sissen vallen, dat ik heel tijd vaker dream van hoe het leven wijze zoals beem, als plant, als struik, als boterblom. En dat ik net weet hoe het komt, dat ik saam ver staan viel. Morgen mensen, grijns dichter, hield ik dichter en gesticht van hoe verschillig ik stik ik maar eruit. Soortgenoot op soortgenoot, klootgenoten stapelen in dozen van beton en dubbelglas. Hier vies die rest van nest en grijf. De veenzen is niet meest, om is eruit. Ik maar eruit, ik maar eruit, ik maar eruit. Ontsnappen, onder vreedheid, de gretigheid, de leegte, begrijpst? Begrijpst? Ik zou die sissen vallen, dat ik haast net wat te dremen, dat staan bij me blust. Dat is naast mij zitten geest, de wangen langs mijn blijden vrjoost, mij zonder taal verstiest. En stevast in uw leefde joost. Zoest mij nog zien, of wie ik opging in de dingen zonder weerde, dat de mensen nooit van leert haar zitten zien. Hier is mijn verlangen. Ik zou die sissen vallen, dat ik heel tijd vaker dream. Maar ik zie het net. Ik dream. Ik drink water. Ik jouw lucht. Ik neem tijd. Ik draag vrucht. En les de liefde.
Wow, indrukwekkend. Nieke Laverman en Sietse Pruksma onderwijs dus op dit stuit toch het hele land nog. Met de vaststelling Plant en ik van de cd natuurlijk. Sjog even op hun site of alles wordt trokkeerd, maar ze zullen Jereveen, Grace en jou nog gewoon dwaan bij deze vaststelling. En een kindje moreren, dus bij deze. Nieke en Sietse on tour. We beginnen bij een jonge dame die het nog net zo lang lien de kleine prijs van Friesland op haar naam schreeuwt. Ze komt van origine uit Greenslandwij en ze maakt het hele mooie Engelstalige vestjes. Moonloops, oftewel Sarah Dekker. Leuk dat je er bent, welkom. Hey, ja, dankjewel. Ik verstond er zeg maar ongeveer de helft van. Dus... Het begon halverwege te dagen. Ja. Wat hoe is je Fries inmiddels? Matig tot... We pruttelen mooi even niet Nederlands, dat komt helemaal goed. Want je bent eigenlijk een stadje, hè? Je komt uit de stad Groningen. Zeker, ja. En wat was voor jou de aanleiding om naar Leeuwarden te verhuizen? Dat ik daar naar de Academie voor Popcultuur ging. Dus het was voor school. Eigenlijk. Wat was voor jou de aanleiding om trouwens die opleiding te gaan volgen? Omdat ik eigenlijk al mijn hele leven bezig ben met liedjes schrijven. En ik wil altijd een muzikant worden. En ik heb toen een tussenjaar gehad en de hele tijd een beetje heen en weer in mijn hoofd van oké, ga ik echt voor muziek of ga ik gewoon heel veilig psychologie studeren of zo. En toen heb ik wel echt de keuze gemaakt van oké, ik hoef niet meer echt te leren liedjes schrijven of zo, maar ik wil wel mijn liedjes bij mijn publiek gaan krijgen nu. En toen was eigenlijk de Academie voor Popcultuur was daar gewoon de enige goede aansluiting voor. Dus toen was het oké, emigreren naar Leeuwarden, emigreren naar Friesland. Ik ga het gewoon doen. Dus toen ben ik hier beland. Ja, en hoe was die overgang? Nou, eigenlijk gewoon wel heel erg oké. Eigenlijk gewoon wel heel fijn. Leeuwarden is gewoon wel een hele leuke stad. Dus... Wie is Sarah Dekker even als muzikant? Ik bedoel, je schrijft dus blijkbaar al heel lang liedjes. Is het daar ook mee begonnen? Of was het gewoon traditioneel met de blokfluit of de piano of zoiets? Ja, met de piano eigenlijk. Dus toen ik 6 was, toen ben ik op pianoles gegaan. En daarvoor eigenlijk was het daarvoor al gewoon dat ik concertjes en optredens en hele theaterproducties met verschillende kleren en outfits en verhalen al gewoon op de bank in de woonkamer en de ouders en de vrienden en de familie daar zitten en ik op het podium. Dus daar begon het eigenlijk al en toen waren mijn ouders best wel snel van ik denk dat dit kind op pianoles moet. En wil je misschien op een kinderkoor? Dus ik heb heel lang op een kinderkoor gezongen. Dus het was al vanaf toen ik klein was het al muzieklessen en sport. Nou, ik moest muzieklessen en sport. Sport was hem toch niet helemaal. En de muziek, dat bleef... daar werd ik gewoon heel eigenwijs in. En ik ging allemaal niet meer doen wat op papier stond. Maar ik ging doen wat ik zelf wou en wat ik in mijn hoofd hoorde. En toen, is dat gewoon steeds meer en belangrijker voor mij geworden. Totdat het eigenlijk het enige was wat ik wilde doen. Fulltime gewoon. Fulltime, ja. Ja, 7 dagen in de week, denk ik. Ja, het is een 7 dagen in de week baan, kan ik je vertellen, ja. Even over wat er in je hoofd omgaat. Zijn dat teksten of zijn dat melodieën? Eigenlijk zijn het beelden. Dus het zijn eigenlijk verhaaltjes en beelden. En op de een of andere manier vind ik dat ook dat is ook heel erg de reden waarom ik muziek maak. En ook überhaupt creatieve dingen doe. Want ik doe ook heel veel illustratie en dat soort dingen. En ik wil meer met film doen en zo. En het is eigenlijk gewoon heel erg beelden en gevoelens een soort van tastbaar maken. Dus dat is eigenlijk waar het bij mij heel erg om gaat. Dus het zijn eigenlijk niet per se teksten, maar meer een soort van beelden die dan in een soort van melodieën en rijmpjes en zo een soort van vorm krijgen in een liedje. Moonloops, Joert te gast in Noorderwien en ook live op televisie. I figured out how it would end before it even started, and it turns out I was right. I was waiting for you to come through, to save you from my mind and to end these lonely nights. And sure enough, there you were, sitting in
was still. From then on, everything was a blur. And I'm sure that we had the time of our lives, but as soon as I shut my eyes, you'd be gone for sure. I don't want to fall asleep, 'cause I know that you'll just leave. And this night should never end. I never want to end. I count the days till you come back, slowly losing track of all the things I need to do. And you're not even here yet, but I'm sad you'll have to go back, 'cause there's others that need you. I don't want to fall asleep, 'cause I know that you'll just leave. And this night should never end. I never want to end. I can't wake up from this dream that you're flying home with me. I wish you would understand how much I wish we'd never land. How much I wish we'd never land. If you cry and then you smile, will it form rainbows on your face? 'Cause it always seems to me they can't exist in the same place. But lately I've been thinking that maybe it makes sense. Maybe happiness and sorrow can be friends. I get sad when I'm around you, I just wanna hold your hand. 'Cause I know our time is fleeting and we're rushing to the end. But I don't think I ever liked you more. In any case, more than before, you make me sad. So I'll paint the tear stains on your face. They look like you're from outer space. And I hope that somehow that will make you smile. And though the problem still remains, the clouds will lift off your face and form a rainbow for a little while. All the colors of the rainbow hold a special place for you. Even when life packs a punch and suddenly you're black and blue. But when the rain's gaining terrain, the sun comes out again, and suddenly it's lighting up your pain.
So I'll paint the tear stains on your face till you look like you're from outer space. And I hope that somehow that will make you smile. And though the problem still remains, the clouds will lift off of your face and form a rainbow for a little while. And form a rainbow for a little while. La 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 la. La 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 la. Wauw, mooie liedje. Veskes een keuze hè, om dat te kennen. Gitaar, mooie liedje teksten. En dan zou zitten gaan. Moonloops, Sarah. Je vertelde al even, het begon ooit met de piano. Wanneer heb je de overslag gemaakt naar gitaar eigenlijk? Eigenlijk omdat ik meer mijn eigen liedjes op meer plekken wou spelen. En een gitaar is gewoon veel makkelijker meenemen dan een piano. Ja, piano is een hoop geslepen. Hè? Ja, het is niet heel makkelijk als je denkt... oh, ik ga nu echt op straat spelen vaak. En dat je dan een piano moet meeslepen. Nee, kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Toch als je een voorkeur hebt, vind je ook gitaar wel het mooiste instrument dan? Of? Ja, ik vind piano wel een mooier instrument, maar minder passend bij mij op de een of andere manier. Als ik schrijf is het gewoon veel makkelijker om een gitaar te pakken, omdat het allemaal veel... Dat kan ik veel beter in mijn hoofd blijven zitten op de een of andere manier dan als ik een piano pak en dan het voelt veel groter, terwijl ik juist het idee heb dat ik hele intieme dingen te vertellen heb. Dus dan klopt dat beter. Wat heb je te vertellen eigenlijk? Want zijn er soort droombeelden die je dan probeert te vertolken in zo'n liedje? Of zijn het hele concrete dingen die je hebt meegemaakt? Het zijn eigenlijk, ik maak dus ook eigenlijk bedroom pop of slaapkamerpop noem ik het altijd. En dat is echt gewoon, maar het is in de meest simpele zin van het woord is dat ook zo. Dat ik gewoon op mijn bed zit en daar, eigenlijk gaan al mijn liedjes over al die dromen en pijnzingen of zo die ik daar heb. Dus dat zijn dan echt heel vaak dingen als, dus echt wel dingen die ik heb meegemaakt of gevoelens waar ik dan echt mee zit. Waar ik dan een beeld aan probeer te geven en wat het dan heel groot kan laten lijken. Omdat ik dan op een hele dromerige manier ermee omgaan. Maar het kunnen ook gewoon echt hele grote thema's zijn die ik juist heel klein probeer te maken. En heel erg de kern weer van probeer. Dat ik een heel vol hoofd heb met heel veel dromen en wensen en ideeën. En dat ik dan juist heel erg terug probeer te komen naar die kern. En dat zijn eigenlijk waar dan die liedjes ook ontstaan en waar ik dan over schrijf. Hoe gek is dan de overgang van je kleine mini-wereldje waar je al die teksten dan boetseert en daar een liedje mee verzint, om dan op een podium te gaan staan en bijvoorbeeld de Kleine Prijs van Friesland te winnen? Echt bizar. Dat is echt... Het was ontzettend lang. Dat was ook de eerste keer. Ik heb dus een heel album op mijn slaapkamer gemaakt. En dat heb ik dus ook echt allemaal zelf gedaan. Dus ook de productie en de mix en de master en al het opnemen. En dat was allemaal heel veilig. En dat was echt allemaal in mijn bed en in mijn slaapkamer. Maar ik merkte gewoon heel erg dat niemand er naar luisterde. Want je kan wel tegen, je oma en je moeder luisteren er wel naar. Maar ik wil graag gewoon dat meer mensen dat horen. En ik was ook echt op een punt van, oké, ik wil dat nu delen. En dat zoveel mogelijk mensen dit gaan horen. En toen wist ik gewoon, de enige stap die ik daarvoor kan nemen is het live aan mensen vertellen. Nou, toen kwam corona. Die dacht, ik ga het je echt super moeilijk maken. Maar dat was wel voor mij dat ik daardoor extra tijd had om echt goed te bedenken, oké, wie ben ik als artiest en wat wil ik eigenlijk vertellen? En doordat ik dat gewoon wist en duidelijk had en echt heel erg op een punt was dat ik dat ook echt moest vertellen, kon ik dus meedoen aan de Kleine Prijs en dat dus winnen. En dat was echt ontzettend bizarre reis ook om gewoon opeens voor mensen te zitten en je verhalen te vertellen. Maar ik denk juist omdat ik die tijd heel erg heb gehad om echt heel erg zeker te worden in mijn verhaal en waarom ik heel erg slaapkamer gebaseerd ben, dat ik dat heel erg mee kan nemen. Dat ik dan, ik kan een heel groot podium heel klein laten voelen. Maar toch wel een heel grote productie neerzetten in mijn eentje. Gewoon puur door de dromerigheid van mijn nummers of zo. En ik denk, daar heb ik nu wel echt een goede balans in gevonden. Maar dat was heel erg bizar om dan opeens op zo'n groot, gigantisch podium in Neushoorn te staan. Dat ik dacht van, ik ben echt een heel erg klein meisje. Dat is echt heel groot. Maar dat was zo vet. Het was zo gaaf. Gaaf om jou te gast te hebben. Je gaat nog één nummer doen. Welke ga je doen? Ik ga Grow spelen, denk ik. Ik heb zoveel nummers. Ik wil graag Grow spelen nog.
Seasons change and flowers grow, but I've been growing way too slow. I've been waiting for the light whilst going out at night. Flower out of sight. Now you've been blooming every year. Take winter time to disappear. Then you come out strong in spring, ready to begin. Climbing higher than I've ever been. You have bloom and grow like a flower, growing every hour, but I don't know what changed till later, 'cause you're ever changing. It takes days for me to know, but before my eyes you grow. As a tiny flower, I can't keep up. I'm no more than a buttercup, but you grow strong, fierce and bold, with petals made of gold. What secrets may they hold? You have bloom and grow like a flower, growing every hour, but I don't know what changed till later, 'cause you're ever changing. It takes days for me to know, but before my eyes you grow. Seasons change, flowers grow, everything's changed before you know. You grow or slowly wither away, hope to live through the day. I can't stay this way, 'cause you have bloom and grow like a flower, growing every hour, but I don't know what changed till later, 'cause you're ever changing. It takes days for me to know, but before my eyes you grow. Ja, mooie liedse versjes. Moonloops, Sarah Dekker. En we ben blij dat ze van Greensland naar Ljout verhuizen is. Dan kunnen we haar wat annexeren met die prachtige versjes. Ik garandeer je dat we daar meer van jaren gaan. En ik hoop dat ze weer eens even te gast wezen zal in Noorderwien. Daar ben ik van Amarens de Boer. Ik ben heel blij mee dat ze er weer eens is. Ik ga zo een paar keer op de radio in de studio horen. Maar nou ik gelukkig op televisie. Amarens de Boer, welkom. Leuk dat je er best. Dankjewel, leuk dat ik mag komen. Altijd welkom, want ik doe. Maak het hele mooie liedse versjes, maar dan in het Nederlands. Voordat ik aan de vraag, hoe lang spelest je eigenlijk al? Is het bij jou heel jong begonnen of net? Nou, vroeger zat ik op vioolles. Dan heb ik van mijn 4e tot mijn 14e gedaan. En toen ben ik gaan puberen en toen vond ik oefenen niet meer leuk. En toen heb ik eigenlijk een hele tijd niks met muziek gedaan. En ik denk, toen ik 15, 16 was, ben ik met piano begonnen en met gitaar. En dat is eigenlijk steeds verder ontwikkeld tot waar ik nu ben. Dus nou ja, wel veel al muziek gedaan toen ik jong was, maar nog niet echt op deze manier.
Hoe was die stap trouwens voor jou om op een podium te gaan staan? Ik bedoel, dat is nogal een verschil met thuis lekker, hè? Doodeng. Ja, ik weet ook nog, mijn eerste optreden was bij het 2015 festival in Elst. En daar deed ik mijn eerste 2 liedjes. En toen won ik ook nog, dat weet ik nog. En toen mocht ik ook hier komen en ik stierf. Ik vond het zo eng, want ik had nog helemaal niet zoveel podiumervaring. Dus dat was wel een hele ervaring. Maar ik vind het wel mooi om te zien waar ik toen was en waar ik nu sta. Dat daar gelukkig wel een verschil in zit. Maar dat ik er ook wat relaxter in ben geworden. Ja, Ja, want een hele tijd hiek het idee inderdaad, hoe komt mij een beetje alle jaar? Dan moest ik alles nog opstarten. Ik bedoel, opnames, het screwen van de noemers. Maar ik zei iets als social media. Daar hiest in het begin ik net zo volle nog doen, nevens mij. nee, nu ben ik er nog steeds niet zo heel fanatiek in. Maar ik heb wel Instagram nu en ik zet er ook dingen op. En ik heb volgers. Dus dat loopt uiteindelijk wel. En ik merk wel dat je daardoor een soort commitment ook hebt met je artiest zijn. En dat je dat wat meer in de gaten houdt en dat wat minder loslaat. Du hast intussen een EP uit. De keuze is reuze. Even niet kwijt, wat voor noemers bin dat? Want ik had het idee dat het heel vaak hele lietse onderwerpjes uit de maatschappij pakst. En dat juist wel een heel erg Amarens de Boer draait, jongen. Hè? Ja, wat voor mij heel belangrijk is humor erin. En inderdaad de kleine dingetjes en die wat groter maken. En bijvoorbeeld een liedje over de fietser, de middle-aged man in Lycra. En die zie ik dan en ik zie daar de hele hype omheen. Denk ik, ja, daar moet dus een liedje over komen. Want het is gewoon geweldig en heel herkenbaar ook, denk ik, voor mensen. Dus dat probeer ik wel altijd te zoeken. Ja, en dan een beetje relativerend, hè, meestal. Ja, wel een beetje relativerend. Ja, wel positief, maar altijd een beetje met een knipoog. Hoe zit het verder met het gevoel voor humor? Want de best muziekdocenten. Daar had mijn jonge meisje te meidje. Die willen die nog wel eens het bloed onder de nijls bij hellen. Maar kist hij wat oer of net? Ja, ik vind dat geweldig werk. Ik vind het heel gezellig ook vooral. En ik geef ook het vak songwriting. Dus daar vermaak ik me kostelijk mee. En ze zijn heel goed. Dus dat vind ik ook heel leuk. En ze doen hun best. En het is mooi dat ik zelf ook songwriter ben. En ik vertel ze ook dat ik op tv kom. Dus dat zijn mooie dingen om daarin in te delen. Ben je natuurlijk om te spelen? Welk nummer is als eerste doen? Ik ga als eerst een aap met 7 lullen. Dat staat ook op mijn EP. Amarens de Boer, live in Noorderwien. Herinneringen, ze komen en ze gaan. Met een lach en met een traan. Niet vergeten en niet vergaan. Samen in de auto, Jack Johnson op CD. Ik was aan het zingen en jij zong met me mee. We stopten bij een winkel, je bontmuts afgekraakt. Tranen van het lachen, laatste foto toen gemaakt. Adem in, ik blijf even staan, denkend aan jouw adem uit. En ga dan weer vooruit. Onze ruzie om wat pinda's is de laatste van ons twee. Ik was ze aan het eten, maar jij wou ze heel graag mee. En toen je rugzak naar huis kwam en ik in het doosje keek, had je geen 1 pinda gegeten, nee niet 1 die hele week. Adem in, ik blijf even staan, denkend aan jouw adem uit. En ga dan weer vooruit, vooruit, vooruit. Met een lach en met een traan, je voelt soms ver bij mij vandaan. Dan blijf ik liever even staan, niet vergeten en niet vergaan. Jij bent voorbij,
Niets kan die leegte vullen, behalve dan de trots als een aap met 7 lullen. Jij ging over bergen, de zee en tennisbaan en kon als geen ander een mooie backhand slaan. Adem in, ik blijf even staan, denkend aan jouw adem uit en ga dan weer vooruit, vooruit, vooruit. Hey, ja, gele man, jij met dat hesje aan. Je wijst altijd zo goed het juiste plekje aan. Draaien net wat verder, staat hij recht. Het inparkeren wordt zo leuk als jij dat zegt. Zoveel felle kleuren op je grote jas. Als jij begint te wijzen, oh dan geef ik gas. Ik kan je niet weerstaan, maar het is snel voorbij. Want jij kijkt alweer wat verder in de lange rij. Achter mij, heb je open raampje dicht. Gele man, is er iets wat jij niet kan? Wow, oh, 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 oh. Hey oranje man, jij met je strenge blik. Natuurlijk kijk je boos, maar het is dikke mik. Zelfs als ik de takken van de struik afrij, blijf je maar gebaren, kom maar dichterbij. Achter mij, heb je open raampje dicht. Gele man, is er iets wat jij niet kan? Wow, oh, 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 oh. Wow, wow, oh, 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 oh. Links, rechts en doorgaan, jij wijst mij aan. Links, rechts en doorgaan, laat daar maar staan. Links, rechts en stoppen, een tikkie terug. Links, rechts en stoppen, dat deed je vlug. Hey, ja, gele man, jij met dat hesje aan. Je wijst altijd zo goed het juiste plekje aan. Draaien net wat verder, staat hij recht. Het inparkeren wordt zo leuk als jij dat zegt. Als jij dat zegt. Heb je open raampje dicht. Gele man. Is er iets wat jij niet kan? Wow, oh, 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 oh. Wow, wow, oh, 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 oh. Amarens de Boer, geweldig. Mooie versjes, ik heb het alleen beloofd en ik nog in het Nederlands. Het zit trouwens al hier op Spotify, hè? De keuze is reuze en ik is meer van dit soort versjes nog van haar beharkje. Amarens, want dat wil ik je nou even vragen. We kijk Moonloops hier te gast en die zei, ik ga mijn eerste album helemaal zelf opnemen. Productioneel en de hele mix-mac all-mixed. Wat doe je zelf en wat besteedst u eigenlijk uit? Nou, het opnemen heb ik nu wel zelf gedaan. Dus thuis in mijn woonkamer, eigenlijk een beetje in de lockdown. En het mixen heb ik wel uitbesteed. Want Amarens en computers is al niet zo'n goede combinatie. Dus dat werd te veel. Okay. Even naar de gitaar die jij nog om hebt. Wat een geweldig instrument. Ja, ik ben er ook echt verliefd op. Zo sta je er ook bij ook, ja. Hoe ben je eraan gekomen? Ik heb hem een aantal jaar geleden in Amsterdam gekocht. Want ik heb soms wat jazzy nummers. En ik dacht, dat is wel een mooie sound erbij. En mijn grote idool Lian de Havas, die heeft ook zo'n gitaar. Dus dat vond ik ook al heel cool. Dus ja, daarom heb ik hem nu. Gewoon ook om de sound, hoor.
Ja. Had je er lang om ziekje, Marten? Ik bedoel, of had je hem gelijk al op het oog in Amsterdam? Nou, ik wou heel graag een hollowbody in ieder geval. En ik ben er naar een winkel gegaan en ik zag hem. Ik dacht, die moet ik hebben. Dus ik had niet van tevoren een idee, nou ja, wel qua budget, maar niet van tevoren een idee van, nou, dat wil ik. Maar ik zag deze, dacht, ja, hij is en rood. Dat is al heel cool. En het is gewoon een hele fijne, lichte gitaar ook om op te spelen. Dus dat... Want hij echt een zwier, maar dat is ja, dus hij net zo. hangt wel zwaar om je nek hoor, maar hij speelt gewoon heel licht. En zeker met die wat jazzakkoorden is dat gewoon heel lekker spelen. De broek stond er ook een loopstation. Hoe ingewikkeld is dat? Best ingewikkeld. Want je moet natuurlijk niet alleen een bepaalde loop inspelen, maar je moet ook met je voet de goede timing hebben. Het is heel veel oefenen. Het wordt een soort spiergeheugen. Dus op een gegeven moment doe ik vanzelf met mijn voet zo'n tikje. Want anders word ik zenuwachtig. Dus het moet wel dat moet niet goed erin zitten. Ja. Even over de toekomst. Want du hast nou ja de EP uitgebracht, hè, de Keuzes Reuzen. Komt er Wessa iets on? Of? Nou, ik ben wel verder gegaan met schrijven. En ik heb nu eigenlijk een soort droom. En dat is een theatershow. En dat wordt dan zoiets van de mannen van Amarens. En ik heb nu een liedje over de Memmel, de Middle-aged Man in Lycra. En de gele man, waar ik net over gezongen heb, dat is de verkeersregelaar. En ik heb nu net een liedje af over de geluidstechnicus. Dus hier om mij heen zie ik nu ook heel veel blij mensen. Wil je er nog verder wat over vertellen of moeten ze straks de liedjes maar luisteren? Straks de liedjes maar luisteren. Oké. Maar je zingt dus veel over mannen, begrijp ik? Ja, dat blijkt. Het is een fijn onderwerp, denk ik. Op een gegeven moment begin je patronen te ontdekken. Hè? Ja, je gaat toch schrijven wat in je hart zit, denk ik. Dus dat, Nou, gitaren, mooie liedjes en mannen dus. ja. Amarens de Boer, leuk dat je er bent. En bijna was, want je gaat nog één liedje doen. Hoe heet het, Veske? Was ik maar romantisch. En ik neem alvast oorskeer van hem. Dit weer Noorderwien op televisie. Stuur het ook uit op de radio. Maak er nog podcast van. In ieder geval, tot de volgende keer. En bedankt. Hoi. Was ik maar romantisch, een Shakespeare anno nu. Ik zong je 100 liedjes en ik schreef je continu. Was ik maar romantisch, met een tafeltje voor twee. Ik liet de wereld voor je draaien en nam bloemen voor je mee. Geen roze blaadjes, kaarsjes, ik moet er niets van weten. Geen lieve briefjes, liefjes, ik ben je allang weer vergeten. Geen rode hartjes, schatjes, het lijkt me nogal overdreven. Geen gebakken eitjes, bijtjes, sorry, dit was maar voor even. Was ik maar romantisch, een Shakespeare anno nu. Ik zong je 100 liedjes en ik schreef je continu. Was ik maar romantisch, met een tafeltje voor twee. Ik liet de wereld voor je draaien en nam bloemen voor je mee. Geen verliefde koetjes, kalfjes, niet zoveel vragen stellen. Geen roze wolkjes, wampjes, je hoeft me ook niet meer te bellen. Geen lange lijstjes, reisjes, geen tour amour door Parijs. Geen huisjes, boompjes, beestjes, sorry, maar dat is mijn eis. Was ik maar romantisch, een Shakespeare anno nu. Ik zong je 100 liedjes en ik schreef je continu. Was ik maar romantisch, met een tafeltje voor twee. Ik liet de wereld voor je draaien en nam bloemen voor je mee. Mon chéri, je suis à toi. Liefde zo zoet als chocola. Bonbonnetje, zachte pralinee. Liefde, het grootste cliché. En toch doe ik er met liefde aan mee. Was ik maar romantisch, een Shakespeare anno nu. Ik zong je 100 liedjes en ik schreef je continu. Was ik maar romantisch, met een tafeltje voor twee. Ik liet de wereld voor je draaien.